In een land hier ver vandaan stond een flat. Geen vieze, slordige studentenflat, waar men sok op de vloer laat liggen en waar de bank naar wiet stinkt. Dit was een keurige, beschaafde flat, met lekker eten en frisse lucht. Er is iemand aan de deur. Goedemorgen, meneer Alga. Mijn naam is Dennis. En Dennis betekent ik. Ken ik u ergens van? Maar natuurlijk, wij zaten vorige week nog naast elkaar in de tram. Oké, wil je misschien een kopje thee drinken? Ik dacht dat je het nooit zou vragen. Vind je het goed als ik iemand uitnodig? Nou, Ik wil je even voorstellen. Dit is Javier, leider van de Unión Marxista van Zuid-Amerika. En hier heb je zijn 12 neven. ¡Qué onda, amigo! ¡Ándale! Ja! Door de regen en de wind. Eigenaardig lied. Ik voel plotseling de neiging om mijn comfortabel huisje te verlaten en mijn leven om te gooien. Och ja, dat hebben we allemaal wel eens. Zeg, ik ben gekomen om jou een baantje aan te bieden. Maar nu we hier toch zijn, ik zag dat jij The Hobbit aan het lezen was. Heb je misschien zin om de filmtrilogie te bespreken? I actually haven't read the book, so no spoilers, please. Nou, ik was heel erg benieuwd. Ik ben als jonge jongen nog opgegroeid met het boek The Hobbit, wat jij ook gelezen hebt. Dus. En ja, dat was mijn eerste ervaring. Ik had zoiets van, hoe gaan ze dat verfilmen? Ik had toen na Lord of the Rings had ik zeker zoiets van, hoe gaan ze dat aanpakken? Want het is een klein boek. Hoe ga je daar een trilogie van maken? Ja, inderdaad, een klein boek. Als je even de vergelijking neemt, dit is The Hobbit. En dit zijn alle 3 de Lord of the Rings films en boeken. Blijkbaar konden ze hier dus van allebei 3 films maken. Nou ja, J.K. Rowling heeft het ook in haar hoofd gekregen. Die wil van dit boekje ook een trilogie gaan maken. Ja. Ja, met een beetje fantasie kun je ook van een limerickje een trilogie maken. En bovendien, The Hobbit is op een veel simpelere manier geschreven. Het is veel meer een sprookje, terwijl Lord of the Rings echt een roman is. Dus dat leent zich ook voor meer uitbreiding. Maar heeft het goed gewerkt? Er zat een goed tempo in. En ik had soms echt niet het gevoel dat ik al 3 uur aan het kijken was toen de film afgelopen was. Dus hoe vind je het dan ten opzichte van Lord of the Rings? Ik vind het gelijk staan aan, eigenlijk. Nou ja, ik vind het leuke films. Niet zo goed als Lord of the Rings, want het zijn films die mensen toch meer verdelen. Want Lord of the Rings, dat vindt zo'n beetje iedereen leuk, behalve Tolkien-puristen en mensen die sowieso niet van fantasie houden. Maar deze films verdelen toch veel meer mensen. Je hebt mensen die zeggen van, ja leuk, leuke films. Weinig mensen die zoals jij vinden dat ze net zo goed zijn als Lord of the Rings. Maar je hebt ook een hoop mensen die zeggen dat ze verschrikkelijk zijn. En dat Peter Jackson een soort van nieuwe George Lucas is. Als in dat hij eerst een geweldige trilogie maakt en het daarna verpest met een verschrikkelijke prequel. Nee, ik weet niet. Ik denk, kijk, als je nu kijkt, we zitten nu in een tijdperk waar sequels, prequels, alles zo normaal is. Ik bedoel, we hebben nu ook superheldenfilms die zonder dat ze echt vervolgen van elkaar zijn, toch aan elkaar linken. Omdat ze gebruik maken van een hoop source material. In het begin vond ik het mooist. Ja, je leert de mensen kennen, het is allemaal nog luchtig. Het tweede deel vond ik dan ook wel leuk, maar ja, het middenstuk van een trilogie is toch altijd even doorheen bijten. Maar de laatste vond ik te abrupt afgelopen. De eerste die vond ik sowieso heel sterk beginnen. Het begint echt helemaal in de vibe van het boek, de sfeer, hoe die dwergen komen binnenvallen zo. Het eindigt toch een beetje op een punt waarvan je denkt, is er nou veel gebeurd in deze film? En in de tweede film gebeurt eigenlijk meer, alleen ik begon toen wel al te merken dat het een beetje te druk werd met subplots. De derde film, ik heb ervan genoten, maar ik vind het eigenlijk niet zo'n goede film, als ik erbij nadenk. Want ik vind het gewoon een beetje slordig. Er zijn veel van die subplots die worden afgeraffeld. En zoals jij zegt, het eindigt een beetje te abrupt. Toch vond ik het einde wel mooi. Return of the King, die had echt zo'n heel langdradig einde. Dit einde is toch wat compacter. Ik mis een paar deeltjes, maar ik vond de toon goed, de humor en zo. Dus ik kwam toch een beetje uit die film zo van, oké, ik heb ervan genoten, het is afgesloten. Ik ben hier wel tevreden mee. Maar ik denk achteraf toch dat ik de eerste film, net zoals jij, het leukste vond. Omdat die toch meer de essentie van het verhaal weet te pakken. Het blijft meer gefocust op Bilbo en de dwergen. Heel veel mensen zeggen dat het intro veel te lang is. Maar
Maar ik vond dat nou juist sterk, want ik vind dat dit soort verhalen moeten klein en een beetje lang beginnen. Alleen het probleem met de eerste film is dan wel weer dat hij daar het tempo niet oppakt. Want je hebt natuurlijk eerst zo'n hele mooie flashback, dat vond ik een goede toevoeging. Dan heb je dus de introductie van al die dwergen, vind ik allemaal prima. Maar daarna gaan ze op stap. Oh, en dan nog een flashback, dat is dan weer een beetje te veel. We're knights of the round table, our shows are for mid-table. The many times we give and rhymes that are quite unseeable. We're acrobatic Camelot, we sing from the diaphragm. Nou, het voordeel is natuurlijk wel dat Tolkien een hele hoop geschreven heeft, ook rondom het verhaal. Waardoor je het eigenlijk als een soort universum kan zien. Dat kan, alleen de vraag is dan, als je dat allemaal in één film stopt of in één trilogie, wordt het dan niet te druk, weet je? Hebben ze hier te veel een Lord of the Rings prequel van geprobeerd te maken of te veel een Middle-earth film in plaats van een alleenstaande film, The Hobbit? Nou, je hebt op een gegeven moment een aantal grote knipogen eigenlijk. Saruman en Sauron, dat je eigenlijk toch al ziet aan het begin van de raids. Als fan van Lord of the Rings heb je al wel gelijk een connectie van, oh ja, dat is Lord of the Rings. Ik zit in hetzelfde verhaal. Maar eerlijk gezegd was ik maar bij de helft van die connecties ging ik daarin mee. Ik vond een aantal van die vond ik heel erg geforceerd. Bijvoorbeeld in de derde film moet ze Aragorn nog even noemen van, oh kijk, hij bestaat ook nog. Ik zei, ja, maar wat doet het ertoe? Ja, subplots. Ik heb me er zelf niet zo dus aan geërgerd eigenlijk. Ze proberen het verhaal groter te maken, onder andere door onderdelen van de appendices erin te stoppen. Ja. Dus dat hele verhaal met Sauron, weet je, dat wordt in het boek wel gehint. Ze hebben het over een donkere tovenaar, de Necromancer. En dat noemen ze gewoon heel even. En in Lord of the Rings pas hoor je dat het eigenlijk Sauron was. En dan heb je nog die appendices waarin ze dat meer uitdiepen. Dus op zich vond ik dat wel allemaal wat toevoegen aan het hele Middle-earth verhaal. Alleen ik vond het wel een beetje afleiden. En ik vond sowieso dat verhaal niet heel goed afgerond. Want je begint eerst in de eerste film, dan zie je Galadriel en Saruman. En ik had zoiets van, oké, dit is wel interessant. Want we hebben Saruman nooit als een goed persoon gezien. Waarom is hij slecht geworden? En wat je dan ziet is, dan verdwijnt hij, komt hij in de derde film weer terug. En dan blijkt het Sauron te zijn wat je eigenlijk al lang wist. Want je hebt Lord of the Rings al gezien. En dan verdrijven ze Sauron en dan zegt hij, leave Sauron to me. Einde. Nou. Wat? Het is een cliffhanger voor films die je al hebt gezien. Ja, maar niet alleen je kan het als cliffhanger zien, maar je kan het ook als knipoog zien. Kijk, je kan natuurlijk voorstellen, Peter Jackson is zelf ook een Tolkien-fan. Dus die heeft daar ook zijn gedachten bij gehad. Die zal natuurlijk ook voor de fans van Lord of the Rings, dat ik even terug kan grijpen op de vorige films ook. Wat ik had gedaan, denk ik, als ik dit had kunnen maken, dan had ik het gewoon bij 2 films gehouden. En dan had ik dat subplot er tussenin ergens uitgebracht, bijvoorbeeld op internet. Dat je dit clipjes te zien krijgt om al een beetje warm te lopen op de tweede film. En dan kun je later bij de Blu-ray uitgaves kun je dat allemaal samenvoegen als één maar het zou tussenfilm. uiteindelijk ook 2 films worden. Alleen door de maatschappij zelf wilde een trilogie. Nee, dat was Peter Jackson die dat wilde, had ik begrepen. Ik had in 2 films had het makkelijk gepast. En ik denk dat je ook zo makkelijk het hele verhaal had kunnen vertellen. Het is alleen jammer dat het tegenwoordig in een filmmaatschappij leven waarin de studio's meer te vertellen hebben dan de makers. Als jij midden in een film zit of in een trilogie van een verhaal, dan wil je het einde hebben. Dan wil je begin, midden en eind en niet begin, midden, tussenstuk en dan pas het eind. Qua hoofdpersonen wel goed gecast. Ja, sowieso. De casting in deze films vind ik echt heel erg goed gedaan. En dat vond ik ook bij Lord of the Rings zo. Maar toen ik voor het eerst hoorde Martin Freeman als Bilbo. Ja. Weet je, hij lijkt ook een beetje op een jonge Ian Holm. Zijn acteerwerk past er helemaal bij. De dwergen zijn goed gecast. Er zijn een paar van die wat rarere keuzes. Stephen Fry als de Lake Town meester. Oké, weet je. Hij doet het goed. Hij doet het goed, ja. Er zijn wel een paar personages die ik niet uit kon staan, maar dat ligt meer aan de personages dan aan de casting. En Billy Connolly als Dane, geweldig.
have you read The Hobbit? I said, no, and I don't like people who have. You said that to Peter Jackson, Yeah. the guy who's built his whole life around. Wow, Thankfully, incredible. he burst out laughing. Ik ben een enorme Doctor Who fan. Dus Sylvester McCoy als Radagast. Nou, toen was voor mij al de film gemaakt. In de Lord of the Rings trilogie had je Saruman en je had Gandalf. En meer van de tovenaars wist je niet. En nu krijg je toch ook wel een beetje van, er zijn ook andere tovenaars. En wat ook grappig is, op een gegeven moment dan heeft Gandalf het over de verschillende tovenaars. En heeft hij het dus over Saruman, Radagast en de 2 blauwe tovenaars. Hun naam even vergeten. En ik had gelezen dat is zo gedaan omdat ze de rechten van die namen niet hebben. Oké. Dat gaf Christopher waarschijnlijk niet vrij. Nee. Wat mij heel erg is opgevallen, deze films draaien om persoonlijke relaties. Want je hebt Thorin, die heeft een rivaliteit met Assar. Maar Assar heeft nu ook nog eens een zoon genaamd Bolg en die heeft een rivaliteit met Kili. En hij heeft een rivaliteit met Legolas. En dan Kili heeft ook weer nog eens een relatie met een andere elf die ze bij hebben bedacht, Tauriel. En het gaat zo maar door met persoonlijke relaties. En is het niet een beetje te ingewikkeld? Dat wel. Als ik kijk naar sowieso het aantal personen in het verhaal, ja, was het ook al best wel veel. Je bent zoveel van die dwergen alleen al aan het volgen. De helft van de acteurs kende ik vaak niet eens. In Lord of the Rings had je alleen Gimli. En Gimli had ze wat mij betreft toch een beetje te veel een comic relief van gemaakt. Dus dan heb je 1 vertegenwoordiger van een hele ras en het is gewoon een kluns. Terwijl hier heb je dwergen die hebben toch veel meer persoonlijkheid. Ze hebben een gevoel voor eer. Ze zijn koppig, maar ze zijn ook heel erg dapper. Je kent bijvoorbeeld de Time Machine wel. Dan heb je de Morlocks, dat zijn dan eigenlijk de dwergen. De werkers, de mensen die van hun rijkdommen genieten en alles. Dat zijn dan meer de elfen. Er zijn momenten waar je dwergen echt vervelend begint te vinden. Dat ze zijn koppig, weet je. En ook vooral in de derde film, dat Thorin die begint heel vervelend te doen. Maar uiteindelijk had ik toch zoiets van, ja, maar dwergen zijn eigenlijk veel leuker dan elfen. Ik zou veel liever naar het feestje van een dwerggezelschap gaan, als het maar niet in mijn huis is, want dan vernietigen ze alles. Maar we zetten ook alweer alles op. Want aan het einde was wel het huis weer helemaal netjes. Ja, dat wel. Dus ik zou best wel zo de afwas willen doen als in The Unexpected Journey. Quiz. Welke dwergen uit The Hobbit zien we terug in The Lord of the Rings? Gimli is genoemd. That's what we learned. Gimli. En hoeveel van de originele 13 dwergen zijn er nog over? 3 vielen af tijdens de slag van de 5 legers. Zowel Gimli als Gloin waren aanwezig bij de raad van Elrond. Balin kwam aan zijn einde toen hij een nieuwe kolonie in Moria wilde stichten. Here lies Bali. Maar wie is dat skelet eigenlijk? Denk na, wie was de geleerde die altijd de logboeken bijhield? Precies, dat is Ori. Oh, en Oin was ook van de partij in Moria, maar hij werd door de wachter in het water gegrepen. Dit brengt het aantal dwergen van 13 terug naar 7. Ik vraag me af hoe Obelix, Bamber het zo lang heeft volgehouden. Hij was tegen die tijd zo dik dat hij 6 hulpdwergen nodig had om aan tafel te zitten. Legolas was in Lord of the Rings mijn minst favoriete personage, want ik vind hem gewoon te perfect. En hij moet ook de hele tijd stoer doen, weet je. De hele tijd allemaal van die stunts uitvoeren. En ik vind dat echt ontzettend afleiden, want je hebt zoiets van, als je zo'n superheld in je verhaal gewoon stopt, hij is letterlijk een superheld. Ja. Wat is de rest van het verhaal dan waard? Waarom kan hij de oorlog niet in zijn eentje winnen? En, Deze Superman bloedt wel. ja, dat was het meest kwetsbare moment in de hele film. Wanneer hij zo'n bloedneus krijgt en dan kijkt hij ook ergens voorbij van... Wat is dat rode spul dat uit mijn neus komt? Dat kan niet, ik ben awesome, ik ben Legolas. Ja, daarom. Dus dat maken ze hem toch weer even wat kleiner. Dan halen ze hem toch even van zijn... Ja, oké. Dat was oké, vond ik. En sowieso, het feit dat ze zijn vader erin stoppen... Stop dan ook Legolas erin, maar geef hem een klein rolletje. Maar het mooie in dat stukje gepast is waar die vader ook in voorkwam. Maar als die dwergen daar ontsnapt zijn, is het goed. Over Azog gesproken, ik vind het op zich wel fijn dat ze eindelijk gewoon een ork hebben genomen met een persoonlijkheid. Want in Lord of the Rings waren orks waren allemaal kanonnenvoer. Ja. En
Iets wat je ook zou kunnen zeggen over Lord of the Rings is dat er niet echt een hele sterke slechterik in zit. Want je hebt Saruman en die valt op een gegeven moment weg. En dan heb je alleen maar Sauron en de Nazgul, maar dat zijn gewoon kwade entiteiten. En in deze heb je toch iets meer een slechterik. Ja, maar heb je Behalve Smaug. Ja. Maar ook dat je aan het einde van de film een match hebt tussen Thorin en Azog, die eigenlijk al begonnen was. Dat hadden ze net zo goed bij Bolk kunnen houden. Of ze halen Bolk juist uit en vervangen voor Azog. Nou, je één slechterik is genoeg. Dat ik Bolk niet eens opgevallen was. Maar dat komt gewoon omdat er zoveel verschillende figuren in die film rond. Nou, er zijn gewoon te veel orks. Wat ik had gedaan is of je houdt het bij Bolk of je houdt het bij Azog. Maakt niet uit als er maar gewoon één slechterik is. Kijk, als je die film gevuld had met Zwarte Piet, dan hadden ze ook allemaal op elkaar geleken. Leuke vergelijking. Ik zei eerder, Legolas was eerst mijn minst favoriete personage. Alfred heeft hem echt overtroffen. Ik vond hem gewoon te irritant. In de tweede film valt hij nog mee, weet je. Dan is hij een soort van manipulatief mannetje à la Wormtongue? Ja, precies. Ze hebben gewoon een nieuwe Grima Wormtongue geprobeerd te maken van hem, maar in de derde film is hij onuitstaanbaar. Hij heeft dat van die malle fratsen, dan gaat hij zich als vrouw verkleden. En ik had zoiets van, Wormtongue die is tenminste nog tragisch en hij doet nog echt slechte dingen. Gollum ook. Maar hij is alleen maar lullig. Maar volgens mij, Wormtongue heeft aan het einde ook nog een beetje zijn redemption. Ja, een klein beetje, ja. En dat heeft hij niet. Hij blijft gewoon een asshole. Hoe ze met die troll afmaken, had ik zoiets van, haal hem dan liever gewoon uit. Ik vind dat niet leuk, sorry. Nee, nou ja, in ieder geval blij dat hij eruit is. Dat in ieder geval wel. Dat ze hem niet hebben laten leven. Ja. Nobody think of the children! Oh, won't somebody please think of the children? Het boek had helemaal geen vrouwen. Lord of the Rings had een paar vrouwen, maar de Hobbit helemaal niet. En ja, tijden veranderen. Ja. Je moet op een gegeven moment wel vrouwen stoppen, alleen... Ja, ik vind het een probleem met Hollywood. Denken ze, oh, er moeten vrouwen, weet je wat? Een sterke vrouw, we geven haar een zwaard. Kijk, ze is sterk. Als je het dan toch zo politiek correct wil doen, dat Tauriel dan niet gewoon de eerste donkere elf was. Dan heb je een donkere vrouwelijke elf. Ah, dat zou wel een leuk idee zijn. Ja, maar sowieso in de tweede film had ik zoiets van... ik gedoogde haar. Want ik had zoiets van, oké, ze moesten natuurlijk een vrouw instoppen. Dat moest voor deze film moest waarschijnlijk van de producers of zo. Of misschien moest dat van Peter Jackson. En dan heb je een ongeloofwaardig liefdesverhaal. Maar oké, weet je wat? Ze heeft nog wel leuke gesprekken met Kili. Dit kan nog ergens naartoe gaan. En je hebt al die vijandigheid tussen elfen en dwergen. Wat nou als ze hier echt iets leuks mee doen? Wat gebeurt er in de derde film? Kili gaat dood en zij is triest. Ah, wat zielig voor jou. Maar ik geef nog steeds niet om jou, Tauri. Nee. Ik denk dat Jackson een beetje probeerde te spiegelen aan Lord of the Rings ook. Daar is ook een liefdesrelatie in. Ja, en dat hebben ze ook enorm uitvergroot daar. Ja. Ik bedoel, dat stelde eigenlijk ook niet veel voor. Ik denk, in sommige dingen probeert hij niet te herhalen, maar hij doet het wel. Ja. De Tolkien-tijdlijn en de Jackson-tijdlijn. Waar liggen de verschillen? Zoals bij veel boekverfilmingen heeft Peter Jackson de tijd gecondenseerd. In een film is het moeilijker om grote tijdsprongen te maken. Dit gaf hem de mogelijkheid om gebeurtenissen in zijn films te verwerken die volgens Tolkien al jaren eerder plaatsvonden. De grootste verandering is waarschijnlijk de tijd tussen Smaug's aanval op Erebor en Tharins missie om de berg te heroveren. Oorspronkelijk duurde dit 171 jaar. Tharin, de oudste dwerg, was een van de weinigen die de aanval nog meemaakte. Door van 171 jaar 60 jaar te maken, kon Jackson Tharin in een sexy jonge dwerg veranderen. Waarvoor zou je anders een koninkrijk heroveren als de koning niet lang kan regeren of nakomelingen kan krijgen? Je hebt ook Balin, die komt dan meer naar voren als een soort van mentor voor hem. Ja, dat geeft wel... dat geeft een hele leuke dynamiek. En vooral, ik vind Balin ook de meest sympathieke. Ja. Ook naar Bilbo toe, die zich eigenlijk in het begin een beetje buitengesloten voelt. En dan vind ik wel dat voor hem ook een soort mentor is. En hij ook een beetje degene is die de groep bij elkaar houdt en niet Thorin. Afgezien van Gandalf, maar Gandalf is er de hele tijd niet. Dat was in Lord of the Rings al. Dan was hij weer weg, dan ging hij dood, dan kwam hij weer terug in het wit. Wat voor rol vervulde Bilbo nou eigenlijk in de missie om Erebor te heroveren? Hij was een inbreker, maar met een inbreker kun je nog geen draak verslaan. Nadat Smaug in één oogopslag ziet dat iemand een gouden kelk heeft gestolen, slaat hij ook meteen op hol. De Hobbit en de dwergen geven ook toe dat dit een heel dom plan was. Wie heeft dit bedacht? In de filmtrilogie wordt dit probleem opgelost door Bilbo een meer doelgerichte taak te geven. Hij moet de Arkensteen vinden, want daarmee heeft Tharin het recht om zichzelf koning te noemen. Het verklaart nog steeds niet hoe hij de draak wil verdrijven, maar daarvoor kan hij wellicht een leger inschakelen. Het boek
is officieel bedacht als kinderboek. Ja. Dus daar ga je niet te veel in doordenken van rechtlijnige missies. Hij moet dat vinden. In een film zit je beperkt aan tijd. Ook al is het uitgerekt tot 3 films. Hoe weet Bart dat Smaug een zwakke plek heeft? Bilbo had dit met zijn eigen ogen gezien en vertelde dit detail zonder te weten door aan een hele slimme lijster, die het weer doorvertelt aan Bart. In de film wordt hier omheen gedanst. Via een legende leren we dat Smaug een schub was kwijtgeraakt tijdens zijn aanval op de stad Dal. Bart weet hiervan, dus heeft hij geen vogeltje nodig. Je kunt wel argumenteren dat hierdoor een grote ironie in het verhaal verloren gaat. Smaug was een van de machtigste en misschien wel de grootste inwoners van Midden-Aarde. En hij kwam aan zijn einde door interventie van een hobbit en een vogeltje. Ik vind dat heeft een voordeel, namelijk Bart wordt daardoor belangrijker. Je krijgt meer een achtergrond van hem, maar het brengt wel 3 belangrijke nadelen, vind ik. Eén is, Bilbo is hierdoor minder de held van het verhaal. Het is de hobbit. Hij zou degene moeten zijn die Smaug afmaakt. Wat is die confrontatie tussen Bilbo en Smaug nog waard? Wat maakt het uit dat hij de eerste is die schub ziet, als hij het niet eens kan doorvertellen? Nou, ik denk dat ze heel slim geweest zijn om het vogeltje niet te gebruiken. Want dan had het net zo goed een Disney-film kunnen zijn. Ja, dat vind ik niet. Pratende dieren. Ik bedoel, Je hebt ook pratende bomen, je hebt pratende spinnen. ja, en dan nog denk ik ook dat dat te lang had geduurd. Net zoals dat, wat je zei, Bilbo in en uit kwam rennen in het boek. Met verschillende dingen uit die zaal. Ja, dan had je nog een 4e deel nodig gehad om het hele... Ik denk dat dit echt een paar minuten extra had gekost. Ze laten het vogeltje wel de hele tijd zien, maar ze gebruiken hem niet. Als je het al helemaal niet gaat doen, laat het vogeltje dan weg. Er zijn mensen die toch wat problemen hebben met hoe deze films eruit zien ten opzichte van Lord of the Rings. Onder andere omdat wat meer CGI wordt gebruikt. Deze films zijn ook in 3D geschoten en 48 frames per seconde. En ik hoorde verrassend veel mensen zeggen dat ze daar echt problemen mee hadden. Dat ze het te nep uit vonden zien of dat ze als een beetje te snel uit vonden zien. Terwijl het zijn gewoon vloeiendere beelden, maar... Hoe vond je ik stoorde me er niet echt aan. Ik ben zelf niet zo'n fan van 3D, maar ik heb ze wel alle 3 in 3D in de bioscoop gezien en het voegt wel een klein beetje iets toe. Het is niet essentieel voor de filmervaring. Nee. Ik heb het ook in 2D gekocht, terwijl ik wel een 3D TV heb. Maar 2D is gewoon goedkoper en ik hoef het niet per se in 3D te zien. Ik ook niet. Lord of the Rings, het was heel erg afhankelijk van visuele effecten. Hoe maak je Gandalf groter dan Frodo? Door hem dichter bij de camera te zetten bijvoorbeeld. Ja. Maar dat kun je niet doen met 3D, want daar kun je makkelijk omheen kijken. Klopt. Dus werken dat soort perspectieftrucjes niet. En dan moesten ze toch wat meer CGI gebruiken, toch wat meer greenscreen. Bijvoorbeeld Ian McKellen was nooit aanwezig op de set van Bilbo's huis. Nee, dat maakt het wel knap acteerwerk. Mm-hmm. Dat jij in een andere kamer acteert tegenover mensen die weer niet bij je zitten, maar toch een vloeiend gesprek met ze kan houden. Maar hij had er eerst wel heel erg veel moeite mee, had ik begrepen. Die voelt zich geïsoleerd natuurlijk. Ze gebruiken wat mij betreft wel een beetje te veel CGI, want al die orks in Lord of the Rings waren nog gewoon mensen met maskers. Ik vond over het algemeen CGI wel goed werken, maar bijvoorbeeld die Azog, die zag er een beetje nep uit, vond ik. Ik hield niet echt van die textuur van zijn huid. Ja, sowieso zijn die orks lelijk. De CGI in de vorige film was eigenlijk ook al die battle scenes waren eigenlijk ook via de computer allemaal gedaan. Veel verschil kon ik er niet van merken. Nou, ik wel een beetje in sommige stukjes, maar echt sommige stukjes. En ook, je had zo'n heel rare shot in de tweede film met gesmolten goud. Dat vond ik er ook een beetje nep uitzien. Dat die draak zo uit, de smoke zo uit dat goud kwam. Ja, zo'n gouden standbeeld die dan begint te smelten. Nee, daar hadden ze hem eigenlijk gewoon moeten onderdompelen. En Smaug die zag er overigens geweldig uit. Dat vond ik echt... En een perfecte cast van Benedict Cumberbatch. Ja. Als ik die foto's van behind the scenes zie, hoe die dat allemaal doet. I spent most of the movie reciting lines to a tennis ball on a stick. And I'm not even talking about Orlando Bloom. Ja, dan wil ik het toch over Peter Jackson hebben. Denk jij dat hij de ideale man was geweest om deze trilogie te maken? 10 jaar geleden had men natuurlijk gezegd van wel. Peter Jackson heeft van Lord of the Rings gewoon iets groots, iets episch gemaakt. En die heeft een bepaalde visie, een bepaalde manier van werken. Als je dan in één keer iemand anders het vervolg laat maken, dan kan dat er heel anders, of de prequel in dit geval, kan dat er heel anders uitzien. En misschien wel heel erg bijten met
Dat zou kunnen, de ja. originele visie. Dus ik vind het wel fijn dat het dezelfde man was. Hoe hij die films regisseert, hoe hij bepaalde scènes naar film vertaalt. Hij heeft heel veel oog voor detail. De beste scènes zijn gewoon de gedeeltes uit het boek die hij over heeft genomen, maar toch een beetje zijn eigen draai heeft gegeven. Zoals, ik denk toch die scène met Gollum, dat ik de beste scène uit de hele trilogie vind. Als het gaat om dingen die hij toevoegt en zijn gevoel voor humor, ik vind toch dat hij een beetje wansmaak heeft ook. Het is me nog niet opgevallen, maar we hadden dit keer in ieder geval minder cameo's van hem in de Hobbit. Als ik het heb over wansmaak, dan bedoel ik die slapstick humor, daar ben ik niet echt fan van. En ook bepaalde Hollywood clichés die hij toch toepast om het verhaal wat spannender te maken. Iets wat me bijvoorbeeld heel erg is opgevallen, en daar erger ik me al aan in Lord of the Rings. En in The Hobbit is het net zo erg eigenlijk. Hij is dol op wat ze noemen fake-outs. Dat ze je op het verkeerde been proberen te zetten om het verhaal wat spannender te maken. Bijvoorbeeld in Lord of the Rings heb je heel veel van die momenten dat je denkt dat een personage dood is. Hij leeft nog, weet je. Ja, maar dat werkt 1 keer. En, Ja. weet je, het is een hele leuke MacGuffin, maar niet altijd. Het ergste vond ik nog wel in de tweede Hobbit-film, wanneer ze bij de ingang staan van Erebor. Zien ze in één keer de zon ondergaan en denken ze van, oh nee, we hebben onze kans gemist. In het boek gebeurt dat ook, alleen dan blijven ze gewoon even zitten om na te denken. Wat doen ze in de film? Ze lopen weg. Na zo'n lange tocht te hebben afgelegd, lopen ze meteen weg. Ze laten ook gewoon de sleutel vallen, alsof er niet nog een jaar is om te proberen. En dat doen ze volgens mij alleen maar, zodat ze net op het juiste moment weer terug kunnen keren. Ik erger me daar echt aan. Ja, Peter Jackson houdt gewoon van zijn acteurs die lopen. Here's the first movie. And here's the second movie. He is way off, loser. You ready for the third movie? Fucking A. Guillermo del Toro, ik denk als hij dit had gedaan, het hadden misschien wel betere films kunnen worden. Want het was alsnog Peter Jackson geweest die het had geproduceerd. Maar Guillermo del Toro die wilde gewoon 2 films van maken. En het was ook op tijd geweest, weet je. Want Peter Jackson heeft later ook toegegeven dat hij niet echt een idee had van wat hij aan het doen was. Omdat del Toro zo snel wegging. Ik heb een aantal films gezien van Guillermo. En ook een enorme fan van The Strain. Dus ja, hij weet wel hoe die dingen creepy en luguber kan maken. En een goed verhaal kan neerzetten. Dus ik denk wel dat hij het heel goed had gekund. I don't know if any other director could have done this. I suppose they could have done, but that's not the point. He did them. Er zijn geen rechten vrijgegeven van de andere boeken. Dat houdt Christopher Tolkien lekker vast. En zolang hij leeft, zal hij het ook niet weggeven. Hij is inmiddels wel in de 90, maar ik denk ook niet dat zijn familie staat te springen om het te verkopen zodra hij weg is. Maar jongere generaties tegenwoordig gaan toch sneller voor het snelle geld natuurlijk. You know, any reason to come in and any excuse to come in and watch The Hobbit 3 times in the cinema is superb. You know, I get captivated and absorbed into the film. But I also equally as enjoy picking up the one book and reading the book. Je weet nooit, maar ik denk dat uit respect dat zijn familie niet zo snel, niet gelijk die rechten gaat verkopen. Misschien als mijn zoontje van 7 maanden net zo oud is als ik nu ben, dat hij zoiets heeft van, hé, er komt morgen weer een nieuwe Hobbit uit. Nou ja, wat ik misschien zou willen zien is, alsjeblieft wacht 20, 30 jaar, misschien 40 jaar voor de volgende verfilming. Want ik ben nu toch een beetje moe. Silmarillion kunnen ze nog verfilmen, maar dat leent zich niet voor een film. Maak er een serie van. Maar wat je hebt met Lord of the Rings en met The Hobbit, je hebt herkenbare figuren ertussen zitten. Ja. En de meeste van die verhalen zijn al verteld. Dus dan zou je eigenlijk, als je een tv-serie à la Game of Thrones zou moeten doen, zou je eigenlijk weer bij het begin moeten beginnen. Ja. En ja, dan kom je eigenlijk op herhalinggebied uit. Nou, ik denk zelf, probeer eerst het bij andere verhalen te houden. Je hebt, behalve Silmarillion, heb je ook The Children of Húrin, Adventures of Tom Bombadil. Type even dat wereldje uit en dan kun je nog kijken of je een nieuwe Hobbit of een nieuwe Lord of the Rings wil doen. Maar doe het op een andere manier dan Peter Jackson. Niet weer van die blockbuster films, maar ze kunnen ook gewoon een animatiefilm van maken. Ja, en tegenwoordig zijn bijvoorbeeld de Netflix-made films al net zo goed als... Ja.
bedoel, je kan zelfs Netflix tv-serie wijze van spreken maken van zoveel afleveringen. En dat in één keer op Netflix gooien. En ik denk verder ook, deze verhalen die hebben de potentie om even lang mee te gaan als bijvoorbeeld Shakespeare. Dus het kan zijn dat over honderden jaren dat we gewoon nieuwe draaien aan dit verhaal zien. Wat dacht je van een Lord of the Rings versie dat zich afspeelt in de jaren 60 met hippies en drugsverslaafden en Led Zeppelin? Kijk, ja, nee, dat Led Zeppelin moet er dan wel tussen zitten. Al is het gewoon een hele soundtrack. Maar dan zou ik het toch eerder plaatsen in de toekomst. Een soort post-apocalyptisch verhaal à la Mad Max. Of computer geanimeerd, geen acteurs meer nodig. Of misschien traditioneel geanimeerd kan ook. Ja. Manga. In vergelijking met de extended editions van Lord of the Rings vond ik de Lord of the Rings beter qua extra's. Ik vond het leuk dat je nu een einde kreeg aan Alfred. Alfred. Dat vond ik wel leuk. Dat is gewoon afgemaakt. En ja, verder zijn het allemaal kleine subtiele dingen. En dat het voegt wel meerwaarde toe. Het maakt het verhaal wel wat completer. Die extra scènes die voegen in Lord of the Rings echt wat toe. En het verschil tussen die films is, extended editions, die geven je toch iets meer ruimte om te ademen. Je krijgt iets meer achtergrondinformatie. Iets wat wel heel raar was dat ze de dood van Saruman uit Return of the King hadden geknipt. Oorspronkelijk, dus daarvoor moet je gewoon die extended edition kijken. Bij The Hobbit, ik vind de helft van de scènes wat toevoegen, de andere helft niet. Ze hadden bij Battle of the Five Armies weer dezelfde fout gemaakt als met de dood van Saruman, namelijk de begrafenis eruit geknipt. En dat vond ik nou juist een moment, weet je, dat is nou juist waarin je alle personages bij elkaar kunt brengen en iedereen een goede afsluiting geven. Dat miste ik gewoon heel erg in die film. Je hebt zoveel subplot en dus dan krijg je niet allemaal een goede afsluiting. Maar sowieso afsluiting was... Weet je, laat Bart nog een keer zien, weet je, laat Thranduil nog een keer zien dat hij toch een beetje vrede sluit met een dode Thorin. Dat was een goede afsluiter geweest. En dat zit wel in extended editions, maar dat is dan alsnog een scène van 1,5 minuut. Bilbo Baggins. Naar mijn mening is de Hobbit-trilogie uiteindelijk wel geslaagd omdat de kern van het verhaal in de films aanwezig is. Maar door de overvloed aan materiaal zijn de films niet zo verslavend als The Lord of the Rings. Was er maar een manier om een ingekorte versie te kunnen kijken, in plaats van extended editions? De oplossing? Fan-edits. Op het internet zijn er veel alternatieve cuts van The Hobbit te vinden, met titels als The Hobbit, Ironfoot Edition, The Tolkien Edit of There and Back Again. Sommige filmmakers proberen de trilogie te herstructureren als een tweedelige reeks, terwijl anderen drastischere maatregelen nemen en alle scènes verwijderen die niet in het boek voorkwamen. Naar mijn mening is de beste en meest professionele fan-edit op het moment J.R.R. Tolkien's The Hobbit van Dustin Lee. Toch niet familie van Christopher, hè? Dat moet ik hem nog vragen. Ik heb zijn gegevens. Deze versie combineert het beste van beide werelden. Het is een 4 uur lange film die veel trouwer is aan het boek, maar tegelijkertijd ook de scènes op zich respecteert om voor een coherente film te zorgen. Het resultaat is een verhaal dat zich meer op Bilbo en de dwergen focust. Het subplot van Gandalf en Sauron zit er niet meer in, maar daar heeft Dustin weer een aparte 1 uur lange film van gemaakt. Helaas bevat deze versie ook een paar continuïteitsfouten, maar dat heeft Dustin wel geprobeerd te verbergen. Ik wil wedden dat de kijkers die de originele trilogie niet kennen het niet eens zullen merken. En bovendien heeft The Lord of the Rings ook een ontelbaar aantal fouten. Als het uitzetten van de Hobbit-films je niet is gelukt, raad ik je aan deze versie te kijken. Hij is te downloaden via deze webpagina op MP4, DVD en Blu-ray. Haal de originele films wel eerst legaal in huis. Dit project was niet mogelijk geweest zonder goedkeuring van de copyrightmensen. Will you follow me? One last time. Internet en film tegenwoordig. En er is zoveel om uit te kiezen. Mensen worden zo kritisch en iedereen is expert. Daarvoor heb je dus fan-edits. Als je de film niet wilt zien, maak je eigen versie. En dat vind ik op zich prima, weet je. Dat is, vind ik veel beter dan een beetje zielig lopen doen op internet en petities tekenen dat Peter Jackson niet meer terug mag komen. We komen aan land in het noordoosten. We lopen de vallei van Ziggy de Goblin King uit en trekken daarna naar het westen. Hier volgen we de Inca-wegen en komen zo vanzelf uit in La República Cuy. La República Cuy? De naam van ons land sinds de burgeroorlog van 95. Na de val van de democratie was het hele land in chaos. Dat monster dat bekend staat als El Cuy greep zijn kans en werd alleen heerser. Sandro, wil jij ons helpen om een eind te maken aan zijn bevel?
zonder enig voorbehoud. Wat heb ik nou te zoeken in Zuid-Amerika? Ik ben een doodgewone Nederlander. Ah, je bent ook een Latino. Het is jouw plicht om jouw broeders te helpen. Het contract. Je moet hier en ook hier tekenen. Daarna hebben we alleen nog je paspoort nodig.